invloed van media op het beeld van criminaliteit. Wie beïnvloedt ons beeld eigenlijk? We kennen verschillende soorten media. Radio, televisie, kranten, tijdschriften en internet. Maar wat laten deze vijf media ons eigenlijk zien? Er komt allerlei nieuws binnen, zoveel dat de media nooit alles kunnen laten zien. Conclusie, ze moeten dus keuzes maken. Radio, tv, krant, tijdschriften en internet filteren dus voor ons het nieuws. Ze maken keuzes in het nieuws. Je krijgt dus als consument maar een deel van het nieuws te zien. Ze kiezen natuurlijk voor hetgene wat het meest interessant is. Hoe maken ze keuzes? Bij het maken van de juiste keuzes wordt gekeken naar de nieuwswaarde van het nieuws. Dit betekent dat hoe meer mensen het nieuws interessant vinden, hoe sneller ze het zullen laten zien of in de krant afdrukken. Criminaliteit heeft een hele hoge nieuwswaarde. Ze vragen zich dus constant af, willen mensen dit lezen? En eigenlijk stellen ze zichzelf de vraag, verkoopt het wel? En criminaliteit verkoopt. Cijfers over criminaliteit. Het Centraal Bureau voor de Statistiek verzamelt alle gegevens. Politiestatistieken, slachtofferenquêtes, daderenquêtes. Bij politiestatistieken is het nadeel dat niet iedereen aangifte doet van een overtreding of een misdrijf. Het geeft dus geen volledig beeld. Bij slachtoffer- en daderenquêtes heb je te maken bij slachtoffers dat ze getraumatiseerd kunnen zijn of het zich niet meer goed herinneren. Ze kunnen dus dingen overdrijven achteraf of juist niet meer goed herinneren waardoor ze het niet goed invullen. Daders zijn misschien sneller geneigd te liegen, omdat dat in hun eigen voordeel is. Deze drie bij elkaar geven toch een redelijk beeld van de criminaliteit in Nederland. Is Nederland eigenlijk veilig? In Nederland daalt criminaliteit al jaren. Toch kun je het idee krijgen dat het toegenomen is. Dit kan door te kijken naar bijvoorbeeld absolute cijfers. Als je kijkt naar hoeveel overvallen of andere soorten misdrijven zijn gepleegd, dan is dat toegenomen. Maar kijk je naar het percentage, dan daalt misdaad al jaren. Hoe kan dat nou? Dit komt doordat er ook gewoon meer Nederlanders bij zijn gekomen. Als je meer mensen hebt, zul je dus in het totaal waarschijnlijk ook meer overvallen hebben. Maar reken je dat om naar het percentage, kan dat wel laag zijn. Dus Nederland is misschien een beetje onveiliger, maar toch ook veiliger geworden.